kan de komende tijd weer beschikken over Jervain Castanheer. De snelle rechtsbuiten kwam anderhalf jaar geleden als groot talent over van FC Dordrecht. Maar speelde een jaar lang nauwelijks door een blessure aan beide hamstrings. Nu is hij nog maar 18 jaar en komt langzaam weer terug op zijn niveau. Het was ook die tijd dat ik mijn lichaam niet onder controle had. En niet echt wist, niet echt voor mezelf trainde om mijn lichaam goed te houden. Dus dan was het op zaterdag met de onder 17 en maandag met jong. En dan mocht hij weer op de bank zitten bij de basis. En dat was in de tijd dat hij bij Dordrecht zat. Kijk, en wat je dan krijgt is dat hij niet de kans heeft om in zijn basis te trainen. Dus wat hij eigenlijk doet is alles op hoge intensiteiten, op explosiviteit, acties uitvoeren, wedstrijden spelen. Maar in de basis wordt hij niet getraind. Wat je dan krijgt is dat dit bekken, die normaal gesproken recht staat, die gaat verwringen. Die kan wat zich verplaatsen naar boven, naar onderen, waardoor de spierlengtes ten opzichte van elkaar en ook de kracht ten opzichte van elkaar van die spieren, dat die niet meer in balans zijn. Dus dan kun je alleen maar wachten op de volgende blessure of een herhaling van blessures. Op een gegeven moment heb ik geopperd van, ik denk als jij hem de kans wil gunnen om van die blessure af te komen, dan moet je hem uit de groepstraining halen en dan moet je eigenlijk vanuit die basis weer helemaal gaan opbouwen. Je haalt er echt profijt uit, dus ik voel me nu ook gewoon veel sterker dan een maanden of jaren ervoor. De jaren ervoor was ik zeg maar mollig, dik een beetje en nu ben ik afgevallen en iets gespierder. Hoe ik het nu bekijk achteraf, denk ik dat het toch wel beter is geweest voor mij om eigenlijk 2 jaar uit beeld te zijn en nu weer naar buiten te komen. Dan. Als ik zeg maar niet met Noor heb mogen werken, dan heb ik denk dat ik nooit het profvoetbal zou halen. Omdat ik dan met blessures zou gaan zitten en zo. Dus daar ben ik Noor wel dankbaar voor, dus het is beter geweest.